Het verloren dagboek. Elise stond op de dijk en keek uit over de grijze zee. De lucht was zwaar en bewolkt, maar er hing iets bijzonders in de stilte van de ochtend. Ze had nooit gedacht dat ze hier zou zijn, in een huis dat ze nooit had bezocht, in een dorp dat ze niet kende. Toch stond ze nu voor de grote houten poort van het landhuis dat ze had geërfd van een verre oom, een man die ze nooit had ontmoet. Het huis was oud, groter dan ze had verwacht, met hoge ramen en een toren die leek te wijzen naar de wolken. Het leek verlaten, maar tegelijkertijd voelde Elise een vreemde warmte, alsof het huis haar verwachtte. Ze drukte de zware klink naar beneden en duwde de poort open. Het kraakte zacht, een geluid dat echode over het grindpad. Binnen was het huis koel en stil. De geur van hout en oud papier hing in de lucht. Elise liep door de lange gang en merkte dat elk schilderij en elk meubelstuk zorgvuldig was geplaatst. Het leek alsof het huis niet vergeten was, maar gewacht had op haar komst. Ze voelde een lichte rilling, niet van angst, maar van verwachting. Op de houten trap lag een dun laagje stof. Elise veegde het voorzichtig weg en liep omhoog naar de kamers. De grootste kamer was een werkkamer, vol schilderijen en schetsen. Het was duidelijk dat haar oom een kunstenaar was geweest. Op een tafel lag een schetsboek, half open, met potloodlijnen die nog steeds scherp leken. Ze voelde een nieuwsgierigheid die ze niet kon uitleggen en pakte het boek voorzichtig op. Toen hoorde ze het eerste geluid, een zacht, bijna onmerkbaar geritsel van ergens in het huis. Elise stond stil en luisterde. Het was niet eng, maar het maakte haar nieuwsgierig. Ze vroeg zich af of iemand het huis nog bewoonde, of dat ze alleen was met de herinneringen van haar oom. Op dat moment realiseerde ze zich dat dit huis niet alleen een erfenis was van geld en spullen. Het huis leek verhalen te bewaren. Verhalen die misschien ooit verteld moesten worden. En zonder het te weten, voelde Elise dat haar leven hier zou veranderen. Langzaam, stil, maar voorgoed. De volgende ochtend werd Elise wakker van het zachte geruis van de zee en het kraken van het oude huis. Ze liep naar het raam van haar slaapkamer en keek uit over de tuin. De tuin was groot, maar verwaarloosd. De struiken groeiden wild en het pad naar de achterkant van het huis was bedekt met gevallen bladeren. Toch had het iets charmants, een stille schoonheid die haar aantrok. Elise besloot een wandeling te maken door de tuin. Terwijl ze liep, hoorde ze voetstappen achter zich. Ze draaide zich om en zag een man in een simpele trui en laarzen. Hij glimlachte vriendelijk. "Goedemorgen," zei hij met een rustige stem. "Ik ben Joris,
de tuinman van dit huis. U moet Elise zijn. Elise knikte. Ja, dat klopt. Ik ben net aangekomen. Het huis, het is groot. Joris lachte zacht. Groot, ja, en oud. Het heeft veel gezien, dat is zeker. Kom, ik zal u een beetje rondleiden in de tuin. Er is veel werk te doen, maar het is ook mooi, vooral in de ochtend. Terwijl ze samen door de tuin liepen, voelde Elise zich ongemakkelijk en tegelijkertijd op haar gemak. Joris kende het huis en de omgeving, en zijn aanwezigheid maakte het huis minder mysterieus, maar tegelijkertijd leek het alsof hij iets wist wat zij nog niet wist. Na een tijdje wees hij naar een klein pad dat naar een oude schuur leidde. Daarachter zijn enkele van de oude gereedschappen van uw oom, zei hij. Misschien vindt u er nog iets interessants. Uw oom was een man met vele geheimen, zegt men. Elise keek hem aan, nieuwsgierig. Geheimen. Joris haalde zijn schouders op. Het huis bewaart ze allemaal. Soms zie je dingen, soms hoor je ze alleen in geritsel en wind. U zult het zelf ontdekken, denk ik. Elise voelde een lichte rilling, maar dit keer niet van angst. Het was een opwinding, een soort verwachting. Ze had het gevoel dat het huis haar niet zomaar had geroepen. Er was iets dat gevonden wilde worden, iets dat het verleden van haar oom, en misschien dat van haarzelf, met elkaar verbond. Terug in het huis liep Elise naar de werkkamer en pakte opnieuw het schetsboek op. Dit keer bestudeerde ze de tekeningen aandachtiger. Sommige waren landschappen van de kust, maar andere waren abstract, vol lijnen die leken te bewegen. En toen zag ze het. Een kleine inscriptie op de hoek van een van de schetsen. Een datum, en daaronder slechts één woord: vertrouw. Elise wist nog niet aan wie ze moest vertrouwen, of wat ze precies moest geloven. Maar iets in dat ene woord liet haar hart sneller kloppen. Het voelde als een uitnodiging, een eerste hint dat dit huis veel meer geheimen bevatte dan ze ooit had gedacht. Die middag besloot Elise het huis verder te verkennen. Ze liep door een lange gang aan de achterkant van het huis, een deel dat ze gisteren nog niet had gezien. De muren waren bedekt met oude schilderijen en familiefoto's, sommige vergeeld door de tijd. Ze voelde zich alsof ze door het verleden van haar oom liep, stap voor stap. Aan het einde van de gang vond ze een deur die op het eerste gezicht niet bijzonder leek. Het was een eenvoudige houten deur, met een klein slot dat roestig was. Elise probeerde het, en tot haar verrassing ging het langzaam open. Daarachter lag een kleine bibliotheek, vol boeken die tot aan het plafond reikten.
Het rook muf, maar uitnodigend, alsof de tijd hier had stilgestaan. Ze liep tussen de boekenkasten door en haar oog viel op een doos op een van de planken. Het was een oude houten doos, met ingewikkelde gravures. Elise opende de doos voorzichtig en vond daarin brieven, zorgvuldig opgeborgen en nog steeds leesbaar. De brieven waren gericht aan haar oom, geschreven door iemand die ze niet kende. Terwijl ze een brief oppakte en begon te lezen, voelde ze een vreemde emotie. De woorden waren warm, maar verdrietig, vol herinneringen aan een verloren vriendschap en een geheim dat nooit gedeeld was. Ze besefte dat haar oom een deel van zijn leven verborgen had gehouden, iets dat misschien belangrijk was voor haar. Net toen ze de tweede brief oppakte, hoorde ze een zacht geluid achter zich, het kraken van de trap. Elise draaide zich snel om, maar er was niemand te zien. Haar hart klopte sneller, maar ze herinnerde zich Joris' woorden van de ochtend. Het huis bewaart geheimen. Soms hoor je ze alleen in geritsel en wind. Ze sloot de doos en besloot de brieven later rustig te lezen. Nu wilde ze iets anders ontdekken. Het mysterieuze woord dat ze in het schetsboek had gevonden: vertrouw. Ze voelde dat het iets betekende, een aanwijzing, maar ze wist nog niet waarop. Die avond, terwijl de zon langzaam achter de wolken verdween, zat Elise bij het raam en keek naar de zee. Het huis voelde anders aan dan die ochtend. Het was niet alleen groot en oud, het was levend, alsof het ademhaalde, wachtte en hoopte dat iemand zijn geheimen zou begrijpen. En ergens diep in haar hart wist Elise dat ze diegene zou zijn. Ze wist alleen nog niet hoe of wanneer. Maar één ding was duidelijk: dit huis zou haar leven veranderen. De volgende ochtend werd Elise gewekt door het zachte geluid van vogels die boven de tuin floten. Ze had goed geslapen, ondanks het vreemde gevoel dat het huis nog steeds iets onuitgesproken hield. Na een lichte lunch besloot ze buiten te gaan wandelen, verder dan de tuin, langs het pad dat naar het dorp leidde. Het dorp was klein en rustig, met smalle straatjes en oude bakstenen huizen. Terwijl ze liep, merkte ze dat de mensen haar nieuwsgierig, maar vriendelijk aankeken. Uiteindelijk kwam ze bij een klein winkeltje, waar een oudere vrouw achter de toonbank stond. Ze glimlachte toen ze Elise zag. U bent de nieuwe eigenares van het landhuis, nietwaar? Vroeg de vrouw zacht. Elise knikte. Ja, dat klopt. Ik probeer nog alles te leren kennen. Ah, zei de vrouw terwijl ze een doek over haar handen veegde. Het huis heeft een lange geschiedenis. Uw oom was een bijzondere man, erg getalenteerd, maar hij hield veel geheimen. Weet u, sommige dingen in dat huis,
die zijn niet eenvoudig te begrijpen zonder geduld. Elise voelde een rilling van herkenning. Kunt u mij meer vertellen? Vroeg ze voorzichtig. De vrouw glimlachte, maar haar ogen werden een beetje ernstig. Misschien moet u dat zelf ontdekken. Soms spreken de muren en de kamers meer dan woorden kunnen. Maar wees voorzichtig met wat u vindt. Vertrouw niet zomaar alles op het eerste gezicht. Teruglopend naar het huis voelde Elise een mengeling van nieuwsgierigheid en spanning. Het leek alsof iedereen in het dorp iets wist, maar niemand het volledig wilde zeggen. Ze voelde zich een beetje alsof ze op een pad stond dat haar dieper het verleden van het huis en haar oom in zou leiden. Toen ze de oprit opliep, zag ze Joris in de tuin werken. Hij keek op en glimlachte. U was in het dorp? Vroeg hij. Elise knikte. Ja, en ik sprak met mevrouw Van Dijk. Ze zei dat het huis geheimen heeft. Joris' glimlach werd iets mysterieuzer. Dat klopt. En sommige geheimen wachten tot iemand klaar is om ze te begrijpen. Elise keek naar het huis, en voor het eerst voelde ze een sterke connectie. Het was meer dan een gebouw. Het was een puzzel, een uitdaging, een uitnodiging om te ontdekken wie haar oom werkelijk was, en misschien ook wie zij zelf kon zijn. Die avond, terwijl de zon rood kleurde achter de horizon, keerde Elise terug naar de werkkamer. Ze pakte opnieuw het schetsboek en de doos met brieven. Nu voelde het anders aan, niet meer alleen nieuwsgierigheid, maar één doel. Ze moest het begrijpen. En ergens diep in haar hart wist ze dat ze dichter bij een antwoord kwam dan ooit tevoren. De volgende dag besloot Elise de zolder van het huis te verkennen. Ze had de deur eerder opgemerkt, maar nooit geopend. De zolder leek te roepen, alsof er iets wachtte om ontdekt te worden. Met een lichte aarzeling tilde ze de zware sleutel op van het slot dat ze bij de voordeur had gevonden en draaide hem om. De deur opende langzaam en kraakte. Binnen was het donker, maar door een klein raam viel een strook licht die stofdeeltjes zichtbaar maakte die langzaam door de lucht zweefden. Elise zette haar voeten voorzichtig op de oude houten vloer en keek rond. De zolder was vol met dozen, oude meubels en stapels boeken. Alles leek al jaren onaangeroerd. Haar ogen vielen op een grote kist in de hoek, anders dan de andere dozen. Hij was stevig, met metalen hoeken en een ingewikkeld slot. Elise boog zich voorover en zag een klein briefje vastgeklemd aan het slot, voor degene die durft te zoeken. Haar hart klopte sneller. Ze voelde een mengeling van spanning en nieuwsgierigheid. Ze haalde een oude haak uit haar tas,
die ze eerder had meegenomen, en slaagde erin het slot voorzichtig te openen. Binnenin vond ze iets onverwachts, een verzameling oude dagboeken, schetsen en enkele brieven, maar dit keer duidelijk persoonlijker dan wat ze eerder had gevonden. Elise begon een van de dagboeken te lezen. Het was het dagboek van haar oom, vol herinneringen aan zijn jeugd, zijn dromen en de mensen die hem dierbaar waren geweest. Maar halverwege de pagina's merkte ze iets bijzonders op. Hij schreef over een vriendin, iemand die hij diep vertrouwde en waarvan hij geen geheimen wilde bewaren, maar toch had hij dat gedaan. Het leek alsof hij haar in het huis had willen beschermen door bepaalde dingen verborgen te houden. Het meest intrigerende was een schets van een kleine geheime kamer in het huis, die Elise nog nooit had opgemerkt. De kamer was verborgen achter een wand in de bibliotheek. Het voelde alsof haar oom haar iets naliet, een raadsel, een aanwijzing, een uitnodiging om te begrijpen wie hij werkelijk was. Elise stond op en voelde een plotselinge energie. Voor het eerst voelde het huis niet eng of mysterieus, maar alsof het haar begeleidde. Ze wist dat ze de verborgen kamer moest vinden. Er was iets belangrijks in dat huis dat wachtte om ontdekt te worden, en ze voelde zich klaar om dat te doen. Toen ze de zolder verliet en de trap afliep, zag ze Joris in de tuin. Hij keek op en knikte kort, bijna alsof hij wist wat ze had ontdekt. Elise glimlachte, vastbesloten. Dit was het begin van iets groots, iets dat niet alleen het verleden van haar oom, maar ook haar eigen toekomst zou veranderen. Die middag keerde Elise terug naar de bibliotheek met een plan. Ze herinnerde zich de schets uit het dagboek van haar oom, een geheime kamer verborgen achter een wand. Haar hart klopte sneller van opwinding en een beetje angst. Ze liep langs de boekenkasten en voelde zorgvuldig langs de muren. Na een paar minuten stootte haar hand tegen een kleine knop, bijna verborgen achter een rij oude boeken. Ze drukte erop en hoorde een zacht klikgeluid. Voor haar ogen schoof een deel van de wand langzaam opzij, alsof het eindelijk toestemming gaf om ontdekt te worden. Achter de wand lag een smalle gang, donker en koel. Elise nam een diepe ademhaling en stapte naar binnen. Haar zaklamp verlichtte de ruimte en onthulde een kleine, maar prachtige kamer. Aan de muren hingen schilderijen van haar oom, maar deze waren anders dan de schetsen die ze eerder had gezien. Ze leken levend, alsof elk detail een verhaal vertelde. Op een houten tafel in het midden van de kamer lag een groot, zwaar boek. Elise opende het en zag dat het een verzameling van herinneringen was. Brieven, tekeningen en notities van mensen die belangrijk waren geweest voor haar oom. Maar tussen de pagina's vond ze iets dat haar echt deed stoppen. Een brief geschreven aan haar,
hoewel ze hem nog nooit eerder had gezien. De brief begon met eenvoudige woorden. Als je dit leest, betekent het dat je klaar bent om te begrijpen. Dit huis, deze kamers en mijn werk zijn nooit alleen van mij geweest. Ze zijn een deel van iedereen die ik liefhad en die ik wilde beschermen. Elise voelde een traan in haar ooghoek. Ze begreep dat haar oom haar niet alleen iets naliet over kunst en geheimen, maar ook over vertrouwen, liefde en geduld. Elk schilderij, elke brief, elke schets had een bedoeling gehad. Ze was uitgenodigd om alles te ontdekken, maar op haar eigen tempo. Terwijl ze de kamer verder onderzocht, vond ze een kleine lade in de tafel. Daarin lagen enkele persoonlijke spullen van haar oom, een ketting, een fotolijstje van een jong meisje en een kleine sleutel met een ingewikkeld symbool. Het voelde alsof deze spullen haar iets wilden vertellen, een boodschap die verder ging dan woorden. Elise wist dat dit het moment was waarop haar avontuur in het huis echt begon. Het huis had haar gekozen om zijn geheimen te begrijpen, om te leren van het verleden en om misschien iets nieuws te creëren. Ze voelde een verbinding met haar oom, sterker dan ooit, en tegelijkertijd een nieuw vertrouwen in zichzelf. Die avond, terwijl ze in de geheime kamer zat en naar de zee keek door een klein raam, voelde Elise een diepe rust. Ze had het gevoel dat ze op het juiste pad was, dat elk mysterie, elke aanwijzing, haar uiteindelijk zou leiden naar een waarheid die niet alleen haar oom, maar ook haar eigen leven zou veranderen. De volgende ochtend voelde Elise zich opgewekt en nieuwsgierig tegelijk. Ze besloot terug te gaan naar het dorp om meer te leren over de mensen die haar oom hadden gekend. Misschien kon iemand haar helpen de geheimen van het huis beter te begrijpen. Terwijl ze door de smalle straatjes liep, hoorde ze zachte stemmen achter een lage muur. Ze keek nieuwsgierig over de rand en zag een vrouw van middelbare leeftijd die iets aan het vertellen was aan een groep kinderen. Ze glimlachte naar Elise en wenkte haar. "Kom hier maar," zei de vrouw vriendelijk. "U bent nieuw in het dorp, nietwaar? Ik ben mevrouw Van Dijk. Uw oom was een bijzondere man. Hij sprak vaak over dit huis, maar niet veel over zichzelf. Hij hield van stilte, van kunst en van mensen die hij vertrouwde." Elise voelde een golf van nieuwsgierigheid. "Kent u hem goed?" vroeg ze. "Ja," zei mevrouw Van Dijk. "Ik kende hem al sinds hij een jongen was. En ik weet dat hij u iets wilde nalaten. Dit huis, zijn werk, het was nooit alleen van hem. Hij wilde dat iemand zou begrijpen wat echt belangrijk is." Elise voelde dat deze woorden iets in haar wakker maakten. "Maar hoe kan ik dat begrijpen? Er zijn zoveel dingen die ik nog niet weet."
Mevrouw van Dijk glimlachte geheimzinnig. Soms moet je het huis zelf laten spreken. Maar er is ook iets wat u moet weten. Uw oom had iemand dichtbij wie hij diep vertrouwde. Die persoon heeft veel dingen verborgen gehouden, niet uit geheimzinnigheid, maar uit zorg. Soms verbergen mensen dingen om anderen te beschermen. Elise knikte langzaam, terwijl haar gedachten teruggingen naar de geheime kamer en de persoonlijke spullen die ze had gevonden. Het maakte haar nieuwsgierig. Wie was die persoon geweest? En waarom had haar oom zo zorgvuldig alles bewaard? Toen ze terugliep naar het huis, voelde ze een lichte wind langs haar gezicht. Het was alsof het huis haar welkom heette, alsof het haar vertelde dat ze dichter bij een antwoord kwam dan ooit tevoren. Die avond zat Elise in de werkkamer en bestudeerde opnieuw het schetsboek en de brieven. Ze voelde dat er iets verborgen was, een laatste puzzelstukje dat ze moest vinden om alles samen te brengen. Plotseling hoorde ze zacht voetstappen op de trap. Ze draaide zich om en zag Joris naar binnen komen. Hij glimlachte, maar zijn ogen waren serieus. U bent goed bezig, zei hij zacht. Het huis voelt dat u begrijpt. Maar er is nog één ding dat u moet ontdekken. Het gaat niet alleen om het verleden, maar ook om hoe u verder wilt leven, hier en nu. Elise keek hem aan en voelde een diepe vastberadenheid. Ze wist dat ze niet alleen het geheim van haar oom moest ontrafelen, maar ook een manier moest vinden om het huis tot leven te brengen, om het verleden en haar eigen toekomst te verbinden. De volgende ochtend was de lucht helder en rustig. Elise besloot terug te keren naar de geheime kamer op zolder. Ze voelde dat er nog iets te ontdekken viel, iets dat haar zou helpen de puzzel van het huis en haar oom volledig te begrijpen. Toen ze de kamer binnenging, viel haar oog op de kleine sleutel die ze eerder had gevonden in de lade van de tafel. Tot nu toe had ze er niets mee kunnen openen. Nu, met een gevoel van vastberadenheid, besloot ze het opnieuw te proberen. Ze onderzocht de kamer zorgvuldig en merkte een klein slot aan de onderkant van een van de schilderijlijsten op. Met trillende handen stak ze de sleutel erin en draaide hem. Het slot klikte en een klein compartiment kwam tevoorschijn. Binnenin lag een stapel brieven, deze keer netjes gebonden met een lint. Elise opende de bovenste brief en begon te lezen. De brieven waren geschreven door de vriendin van haar oom, degene die hij diep vertrouwde. Ze vertelde over hun vriendschap, hun gedeelde dromen en een geheim plan. Het huis moest een plek worden waar kunst en herinneringen behouden konden blijven, waar mensen zouden leren van het verleden en zichzelf zouden ontdekken. Elise voelde een mengeling van ontroering en bewondering.
Ze besefte dat haar oom en zijn vriendin iets prachtigs hadden willen achterlaten, iets dat verder ging dan materiële dingen. Het huis was niet alleen een plek om te wonen. Het was een levende herinnering, een leerplaats, een soort gids voor wie het begreep. Ze las verder en vond aanwijzingen over kleine verborgen kamers en objecten in het huis, elk met een verhaal en een les. Haar hart maakte een sprongetje van opwinding. Ze voelde dat ze nu echt begonnen was de bedoelingen van haar oom en zijn vriendin te begrijpen. Toen ze de brieven opborg, hoorde ze weer het zachte geritsel van de trap. Ze keek op en zag Joris in de deuropening staan, dit keer met een glimlach die begrip en aanmoediging uitstraalde. U bent dicht bij het hart van het huis, zei hij. Het huis laat u zien wat belangrijk is, maar u moet nog één ding leren. Soms gaat het niet alleen om ontdekken, maar ook om loslaten. Elise voelde een plotselinge helderheid. Ze begreep dat het huis, haar oom en de brieven haar iets wilden leren over vertrouwen, liefde en loslaten. Ze voelde dat ze nu klaar was voor de volgende stap, een stap die haar dichter bij de waarheid zou brengen dan ooit tevoren. Die avond, terwijl de zon onderging en het huis in warme kleuren hulde, zat Elise bij het raam van de geheime kamer. Ze voelde een diepe rust en een stille vreugde. Ze wist dat ze op het juiste pad was en dat de volgende ontdekking haar leven voorgoed zou veranderen. De volgende ochtend voelde Elise een sterke drang om het hele huis systematisch te doorzoeken. Ze had het gevoel dat er nog één belangrijk geheim verborgen was. Iets dat de bedoeling van haar oom en zijn vriendin volledig zou onthullen. Ze begon bij de werkkamer, bekeek elk schilderij en draaide elk voorwerp om. Toen ze bij de bibliotheek kwam, viel haar oog op een oud vloerkleed dat ze eerder nooit had opgetild. Ze voelde een lichte spanning terwijl ze het voorzichtig optilde en iets ontdekte wat ze niet had verwacht. Een kleine houten luik in de vloer, bijna onzichtbaar door het patroon van het hout. Haar hart klopte snel. Ze opende het luik en vond een smalle trap die naar beneden leidde. Het was donker en muf, maar ook uitnodigend. Ze nam haar zaklamp en liep voorzichtig naar beneden. Onder de trap bevond zich een kleine, verborgen kelder. Aan de muren hingen tekeningen van het huis en de omgeving, gemaakt door haar oom en zijn vriendin. Het was alsof ze een kaart hadden gemaakt van hun herinneringen, van hun leven samen. In het midden van de kelder stond een oude houten kist. Elise opende hem langzaam en vond iets bijzonders. Een verzameling van persoonlijke dagboeken, fotoalbums en een brief met de woorden: voor degene die het huis werkelijk begrijpt. De brief onthulde het laatste stukje van het mysterie. Haar oom had samen met zijn vriendin een plan gehad om het huis te laten spreken door kunst en herinneringen.
Het huis moest een plek worden waar mensen konden leren over liefde, vertrouwen en geduld. Elk schilderij, elke brief, elke schets was bedoeld om een verhaal te vertellen en een les door te geven. Elise voelde een diepe ontroering. Ze begreep nu dat het huis geen geheimen had om te verbergen, maar om te leren. Haar oom en zijn vriendin hadden een manier gevonden om hun waarde en wijsheid door te geven, zelfs nadat ze er niet meer waren. Toen ze omhoog keek, voelde ze een zachte wind langs haar gezicht. Het huis leek tevreden, alsof het eindelijk iemand had gevonden die zijn betekenis begreep. Elise wist dat ze klaar was om dit cadeau te ontvangen en het door te geven, op haar eigen manier. Die avond zat ze bij het raam van de kelder, luisterend naar het geluid van de zee. Ze voelde een diepe rust en een nieuw vertrouwen in zichzelf. Het huis had haar niet alleen geheimen laten ontdekken, maar ook geleerd dat sommige mysteries bedoeld zijn om te begrijpen, niet om te vrezen. De volgende ochtend voelde Elise een lichte spanning in haar hart. Ze wist dat ze het huis nu beter begreep, maar iets diep in haar vertelde dat ze nog een belangrijke keuze moest maken. Het was een gevoel van verantwoordelijkheid. Wat zou ze met al deze kennis doen? Ze liep door de tuin, langs de wilde struiken en het pad naar de zee. De lucht rook fris, en de zon brak langzaam door de wolken. Ze dacht aan de brieven, de dagboeken en de geheime kamers. Alles vertelde haar dat haar oom en zijn vriendin niet alleen een huis achterlieten, maar een manier van leven, een manier om aandachtig te zijn voor het verleden en tegelijk vooruit te kijken. Plotseling verscheen Joris in de tuin. Hij keek haar aan met een glimlach die zowel geruststellend als uitnodigend was. U lijkt diep in gedachten, zei hij zacht. Elise knikte. Ja, het huis heeft me zoveel laten zien. Maar ik voel dat ik nu een beslissing moet nemen. Wat moet ik ermee doen? Joris keek haar aan en zei, het huis heeft u iets gegeven. Het is nu aan u om te kiezen. Wilt u het bewaren zoals het was, voor uzelf? Of wilt u het delen, zodat anderen kunnen leren van de geheimen en wijsheid die hier zijn achtergelaten? Elise dacht na. Ze herinnerde zich de woorden van mevrouw Van Dijk. Het huis laat u zien wat belangrijk is. En de woorden van haar oom, voor degene die durft te zoeken. Ze voelde een plotselinge helderheid. Dit huis was bedoeld om te leven, niet om stil te staan. Ze glimlachte en voelde een nieuwe vastberadenheid. Ik wil het delen, zei ze zacht. Ik wil dat mensen dit huis begrijpen, de lessen leren, de verhalen voelen. Het is meer dan alleen mijn erfenis. Het is iets dat iedereen kan inspireren.
Joris knikte instemmend. Dan doet u precies wat uw oom en zijn vriendin wilden. Het huis zal u helpen, zoals het hen helpte. En u zult ontdekken dat het geven soms net zo krachtig is als het ontvangen. Elise voelde een lichte traan over haar wang rollen, maar het was een traan van vreugde. Ze had niet alleen het huis en zijn geheimen ontdekt, maar ook zichzelf. Ze wist dat ze nu een pad had gekozen dat betekenisvol was, een pad van verbinding en begrip. Die avond zat ze in de werkkamer en schreef plannen op hoe ze het huis toegankelijk kon maken voor mensen die wilden leren, tekenen of gewoon stil wilden zijn bij de schoonheid en de lessen van het verleden. Voor het eerst voelde Elise dat ze volledig in het huis hoorde, niet alleen als erfgenaam, maar als bewaker en gids van zijn verhaal. De volgende weken werkte Elise met zorg en geduld in het huis. Ze maakte schoon, ordende de kamers en stelde een plan op voor hoe ze de geheimen van het huis kon delen. Ze voelde zich levendiger dan ooit, alsof elke kamer, elk schilderij en elke brief haar energie gaf. Joris helpte haar bij de tuin en gaf advies over praktische dingen, maar hij leek ook een stille beschermer van het huis. Soms, als Elise een kamer binnenging, keek hij haar aan en knikte goedkeurend, zonder iets te zeggen. Het was alsof hij voelde dat ze het juiste deed. Op een middag, terwijl ze de oude bibliotheek aan het organiseren was, kwam mevrouw Van Dijk langs. Ze bekeek de veranderingen met een tevreden glimlach. U doet het goed, Elise, zei ze zacht. Het huis voelt anders sinds u hier bent. Het leeft nu niet alleen door herinneringen, maar door uw aanwezigheid. Elise voelde een warme gloed. Het voelt alsof het me vertrouwt, zei ze. Alsof het me helpt begrijpen wat belangrijk is. Mevrouw Van Dijk knikte. Dat klopt. En onthoud, soms is het grootste geheim niet het huis zelf, maar wat het ons leert over onszelf. Die avond zat Elise bij het raam van de geheime kamer, kijkend naar de ondergaande zon boven de zee. Ze voelde een diepe verbondenheid met haar oom, zijn vriendin en het huis zelf. Alles wat ze had ontdekt, van de dagboeken tot de verborgen kamers, had haar geleerd om aandachtig te zijn, om te luisteren en te voelen. Ze nam een besluit. Ze zou kleine groepen uitnodigen om het huis te ervaren. Mensen die wilden tekenen, schrijven of gewoon stil wilden zijn bij de verhalen van het verleden. Ze voelde dat dit de juiste manier was om de erfenis van haar oom levend te houden en tegelijkertijd haar eigen pad te vinden. Die nacht, terwijl de wind zacht tegen de ramen klopte, voelde Elise een nieuwe vreugde. Het huis was niet langer alleen een mysterie om te ontdekken. Het was een plek van leven, van leren en van delen.
Ze wist dat ze een belangrijke rol had gevonden, niet alleen als erfgenaam, maar als hoeder van een verhaal dat verder ging dan tijd en mensen. Enkele weken later was het huis klaar om zijn eerste bezoekers te ontvangen. Elise had zorgvuldig alles voorbereid, de geheime kamer toegankelijk gemaakt, de brieven en schetsen beschermd en een rustige route door het huis uitgestippeld. Ze voelde een mengeling van spanning en vreugde. De eerste groep bestond uit 3 kunstenaars en een jonge schrijfster. Elise begroette hen hartelijk en vertelde zachtjes over het huis, zonder alle geheimen meteen prijs te geven. Ze wilde dat iedereen zelf de sfeer voelde, de stilte en de verhalen die tussen de muren verborgen lagen. Terwijl de bezoekers rondliepen, voelde Elise iets bijzonders. De kamer waar ze het schetsboek had gevonden, begon bijna te leven. De kunstenaars merkten de details van de schilderijen op. De jonge schrijfster bleef stil bij de brieven. Het was alsof het huis hen persoonlijk aansprak, hen uitnodigde om te voelen en te begrijpen. Op een gegeven moment zag Elise een van de bezoekers, een oudere man, voor een schilderij staan dat haar oom had gemaakt. Hij raakte zachtjes het canvas aan en zei met een trillende stem: Dit raakt me diep. Het is alsof iemand precies heeft begrepen wat ik voelde, wat ik verloor. Elise voelde een emotionele reactie in zichzelf. Ze begreep dat het huis niet alleen haar eigen leven had veranderd, maar nu ook dat van anderen. Elk geheim, elke les, elke herinnering vond een plek in de harten van de mensen die het huis betreden. Toen de groep vertrok, bleef Elise nog even in de kamer. Ze keek naar de zee door het raam en voelde een diepe dankbaarheid. Ze had niet alleen het mysterie van haar oom ontdekt, maar ook een manier gevonden om zijn nalatenschap tot leven te brengen, door anderen te inspireren en te raken. Die avond, toen de zon rood kleurde boven de horizon, voelde Elise een rust die ze nooit eerder had gekend. Het huis had haar iets geleerd, dat ware erfenis niet in bezittingen ligt, maar in verhalen, ervaringen en de manier waarop we anderen raken. Ze glimlachte terwijl ze naar de stille kamers keek. Het huis was nu meer dan een plek. Het was een levende herinnering, een bron van inspiratie, een vriend. En Elise voelde dat haar eigen verhaal net zo belangrijk was als dat van haar oom, nu verweven met het huis dat hen beiden had gevormd. Op een rustige ochtend, terwijl de zon zacht door de ramen van de geheime kamer scheen, besloot Elise een van de dagboeken opnieuw te bekijken. Ze voelde dat er nog iets verborgen moest zijn, iets dat het verhaal van haar oom en zijn vriendin compleet zou maken. Terwijl ze door de pagina's bladerde, vond ze een kleine envelop die ze eerder had gemist. Op de envelop stond slechts 1 woord geschreven: laatste.
Elise opende het voorzichtig en vond daarin een brief, duidelijk ouder en delicater dan de rest. De brief was geschreven door de vriendin van haar oom. Ze sprak over de diepe vriendschap en liefde die ze met hem had gedeeld, over de plannen die ze samen hadden gemaakt voor het huis, en over de wens dat iemand op een dag hun werk zou begrijpen en voortzetten. Maar het meest bijzondere was het slot, een sleutelzin die haar alles deed begrijpen. Het huis is nooit alleen van ons geweest. Het is van iedereen die durft te voelen, te herinneren en te delen. Vertrouw op jezelf, zoals wij op elkaar vertrouwden. Elise voelde een trilling van emotie door zich heen gaan. Ze begreep nu volledig waarom haar oom en zijn vriendin zoveel geheimen hadden achtergelaten. Het ging niet om mysterie of angst, maar om vertrouwen, liefde en het delen van herinneringen. Ze realiseerde zich dat de brieven, de schetsen, de geheime kamers, alles een zorgvuldig plan was geweest. Haar oom en zijn vriendin hadden het huis voorbereid om mensen te laten leren, voelen en ontdekken, precies zoals zij dat nu deed. Die middag liep Elise naar de tuin en keek naar de zee. Ze voelde een diepe verbinding met haar oom, zijn vriendin, het huis en iedereen die het huis ooit zou betreden. Ze wist dat het tijd was om de laatste stap te zetten, het huis volledig openstellen en haar eigen visie tot leven brengen, geïnspireerd door het verleden maar met haar eigen hart. Toen Joris haar later die dag kwam opzoeken, glimlachte hij en zei zacht: "U heeft het begrepen, Elise. Het huis vertrouwt u nu volledig. En ik denk dat uw oom en zijn vriendin dit moment ook hebben gewenst." Elise voelde een lichte traan over haar wang glijden, maar het was een traan van vreugde. Ze had het geheim van het huis volledig ontdekt en begreep nu de ware betekenis van vertrouwen, herinnering en verbinding. Het huis was niet langer alleen een plek vol geheimen. Het was een levende erfenis, en zij was klaar om het te delen. Enkele weken later was het huis volledig voorbereid om bezoekers te ontvangen. Elise had zorgvuldig alles geregeld. De kamers waren schoon en overzichtelijk, de brieven en schetsen waren veilig opgeborgen maar zichtbaar, en kleine bordjes vertelden verhalen over het huis en haar oom. De eerste officiële groep arriveerde op een zonnige ochtend. Elise stond bij de deur en begroette hen hartelijk. Onder de bezoekers waren kunstenaars, schrijvers, studenten en nieuwsgierige mensen uit het dorp en de omgeving. Iedereen leek benieuwd naar het mysterie van het oude landhuis. Toen de groep door het huis liep, merkte Elise iets bijzonders op. Mensen bleven spontaan stilstaan bij bepaalde schilderijen, lazen brieven en fluisterden zacht tegen elkaar. Het was alsof het huis hun gevoelens en herinneringen raakte,
net zoals het haar had geraakt. Een jonge vrouw bleef lang bij een schets staan van een kleine, verborgen kamer. Ze raakte zachtjes het papier aan en zei met een trillende stem: Het voelt alsof iemand mijn gedachten heeft getekend, alsof iemand precies begrijpt wat ik voel. Elise glimlachte stilletjes. Ze besefte dat dit precies was wat haar oom en zijn vriendin hadden bedoeld. Het huis gaf niet alleen inzicht in het verleden, maar ook een spiegel voor de bezoekers zelf. Later die middag liep Elise door de tuin en voelde een zachte wind langs haar gezicht. Ze keek naar de zee en dacht aan alles wat ze had ontdekt. De geheime kamers, de dagboeken, de brieven en vooral de lessen over vertrouwen en verbinding. Ze voelde een diepe dankbaarheid. Joris kwam naast haar staan en keek glimlachend naar de bezoekers die langzaam het huis verlieten. U heeft iets bijzonders gecreëerd, Elise, zei hij. Het huis leeft nu echt, niet alleen door zijn geheimen, maar door iedereen die het voelt en begrijpt. Elise knikte. Ze voelde een diepe rust en tevredenheid. Het huis was geen mysterie meer dat haar overweldigde. Het was een levend wezen dat groeide en bloeide, net zoals zijzelf. En ze wist dat dit nog maar het begin was van een nieuwe fase. Een fase van delen, inspireren en herinneren. Die avond, terwijl de zon onderging en het huis baadde in warme kleuren, voelde Elise zich volledig thuis. Het huis had haar leven veranderd, maar nu zou zij het leven van anderen veranderen, door de verhalen, de geheimen en de lessen die het had bewaard, met de wereld te delen. De weken die volgden waren gevuld met kleine wonderen. Elise merkte hoe het huis elke bezoeker op zijn eigen manier raakte. Sommigen kwamen alleen om te tekenen, anderen om te schrijven, weer anderen om stil te zitten en na te denken. Het huis werd een plek van inspiratie en rust, precies zoals haar oom en zijn vriendin hadden gewild. Op een rustige avond zat Elise in de geheime kamer, omringd door brieven en schetsen. Ze dacht terug aan alles wat ze had ontdekt: het geheim van haar oom, de brieven van zijn vriendin, de verborgen kamers en de lessen die ze zelf had geleerd over vertrouwen, loslaten en verbinding. Ze besefte iets belangrijks. Het huis was nooit alleen een plek, het was een manier van leven. Het had haar geleerd om aandachtig te zijn, om te luisteren en om de verhalen van anderen te waarderen. Nu voelde ze zich volledig verbonden met de erfenis die ze had ontvangen, en met de verantwoordelijkheid die daarbij hoorde. Joris kwam langs en keek haar aan. Het huis voelt gelukkig, zei hij zacht. Niet alleen door wat u hebt gedaan, maar omdat u het begrijpt. U bent nu een echte hoeder van dit huis. Elise glimlachte. Het is niet alleen van mij, zei ze.
Het is van iedereen die hier leert, voelt en ontdekt. En dat is precies wat mijn oom en zijn vriendin wilden. Ze stond op en liep naar het raam, keek uit over de zee en voelde de wind op haar gezicht. Alles voelde rustig en juist. Ze wist dat dit huis haar leven had veranderd, maar ook dat zij het leven van anderen zou veranderen, door de verhalen te bewaren en te delen. Voor het eerst voelde Elise dat ze volledig thuis was, niet alleen in het huis, maar ook in haar eigen leven. Ze had een pad gevonden dat haar vervulde, een doel dat betekenisvol was. Het huis en zij waren nu één, een levende herinnering, een bron van inspiratie en een plaats waar het verleden en het heden elkaar ontmoeten. En terwijl de zon langzaam onderging en de laatste gouden stralen het huis verlichtten, wist Elise dat ze precies op de plek stond waar ze altijd had moeten zijn. Het mysterie was opgelost, maar de magie van het huis zou blijven bestaan, voor iedereen die durfde te voelen, te ontdekken en te vertrouwen.